Een hele goede ochtend. Het is vandaag donderdag 10 augustus. En wij zijn inmiddels in het plekje Javea. Als ik het goed uitspreek. Javea. Geen idee. Het is in ieder geval ongeveer 1,5 uur van Valencia vandaan. We zitten hier op een camping en het is eigenlijk de bedoeling dat we hier gewoon 3 nachten gaan blijven. Een klein beetje gaan settelen. Er liggen best wel mooie dorpjes en mooie dingen om te bezoeken hier in de buurt. Dus dat is eigenlijk het doel. Het plan is om vanochtend even rustig te ontbijten, misschien een klein beetje te editen en te werken. En daarna, als het een beetje opgeklaard is, dat zou vanmiddag gaan gebeuren. Dat weten we nog niet zeker, maar als het goed is, wordt het vanmiddag gewoon zonnig. En dan gaan we naar Les Fons de Algar. Ik weet niet of ik het goed uitspreek, maar dit is dus dit. En om jullie een klein beetje een beeld te geven hoe roadtrip er ongeveer uitziet, laat ik jullie even de bus zien. Dit is de bus waar 2 mensen in slapen en waarmee we dus van plek naar plek rijden. Je ziet er nu zo van binnen uit in de ochtend, dus zo hebben we geslapen. Oké, dit zijn de 2 voorste stoelen. Hier staan kledingtassen, een koffertje, elektrische koelbox. Daarvoor staat nog een tas, dus eigenlijk de voorste stoelen zijn helemaal volgebouwd. Nou, dan komen we hier. Is waar ik zit. Daar staan tassen. Fatboy dingen, Meijers dingen, noem maar op. Dan ga ik even draaien. Dan is dit zo 1 bed. Dat is best prima, toch? Hier zo kussentje. En hier zo kan iemand slapen. Daar aan de zijkant staan ook nog overal spullen. En dan gaan we eigenlijk naar boven. Oké, klein beetje donker hier, maar dit is dus de bovenste etage. En daar kan ook nog iemand slapen. De lamzakbus die heet trouwens George. Die hebben een naam gegeven, vonden we wel tof. We zijn gearriveerd, mensen. Les Fons de Algar. Dit is George. George is onze bus, vervoersmiddel en huis. Alleen hebben we helaas nu een klein probleempje met George. Want de accu van George is leeg. Team problem. We hebben in ieder geval startkabels. Nu nog een andere auto om het te kunnen fixen. Jordi, wat is er gebeurd? Nou, Mark heeft de accu... Nee, ik heb de lamp aan laten staan. Zo, no tengo batteria. En nu? Heb ik hem neer gefixt. Oh, dit is onze redder. Volgens mij is het gelukt. 3e dag in. We zijn in Javea nog steeds. En dan gaan we vanmiddag naar deze berg. Die gaan we oplopen. Deze berg gaan we straks oplopen. Ready, set, let's hike. Kan die spiegel? Daar gaan we. En we ruilen George in. Hola. Voor dit zandpad. We zijn ongeveer halverwege, net even wat beelden voor Lamzak gemaakt.
met de drone. Ziet er heel erg gaaf uit. Zeker met dit uitzicht zo. We hebben besloten dat dit het hoogste punt is. We kunnen nog wel helemaal aan de top, maar dan moeten we waarschijnlijk nog 1,5 tot 2 uur omhoog lopen. En we willen graag voordat het donker is toch veilig weer beneden staan. Want het is aardig steil en het is niet een heel makkelijk pad om naar beneden te lopen. Dus hebben we besloten dat dit het hoogste punt is. De berg is 900 meter, wij zijn nu op 600, 650, toch? Zie. Ongeveer. En we gaan nu terug naar George. Hopelijk heeft George onze lamzakbus voor ijs gezorgd, want daar hebben we allemaal heel veel zin in. En het plan voor vanavond, of ja, eerst is het plan om terug te gaan naar beneden. Pizza? Pizza. Heb ik ook wel zin in. Fun fact. Jordi en ik waren van plan om naar de gym te gaan. Allebei pre-workout al genomen. Stonden al helemaal op spanning. Kwamen we erachter dat de gym al dicht was. Want het is zaterdag en dan gaat hij om 2 uur 's middags al dicht. En het is nu iets van 5 uur. Dus nu gaan wij gewoon een full body outdoor workoutje knallen. Eerste werkset zit erop. We werken steeds één iemand sprints. De ander doet krachtoefening. Ze doen assistant. Pull-ups hebben we gedaan. 10 herhalingen en tot die tijd gaat de ander sprinten. Oké, workout zit erop. Heel erg lekker gezweet. En ik denk dat wij nog maar één ding verdiend hebben, toch? Zwemmen, zwemmen. Zwemmen, zwemmen. We gaan even een duikje nemen. Het is wel tijd om in te pakken. We zijn 3 dagen in Javea geweest. Lekker tot rust gekomen. Een beetje kunnen settelen. Alles na de eerste hectische week op een rijtje kunnen zetten. En nu is het weer tijd om George en alle spullen die we hebben in te pakken en te gaan rijden. Het is nu 9 uur 's avonds. We gaan zo meteen nog even wat eten. En dan willen we eigenlijk de nacht door gaan rijden naar Marbella. Dat is ongeveer kleine 6 uurtjes. Maar omdat deze maar 80 gaat, zal het iets langer zijn. Dus ik denk ongeveer 7,5-8 uurtjes dat we erover gaan doen. Dit was een iets andere video. Een klein beetje meer hoe het echte roadtrip eruit ziet. Van plek naar plek, in de rommel leven, hoe slapen we. Vond je het toch een leuke video? Geef dan even een duimpje omhoog. Wil je meer zien van de roadtrip? Vergeet dan zeker niet te abonneren. We gaan nog naar heel veel mooie plekken toe en er komen nog heel veel video's aan. Ja, en ik zou zeggen, dan zien we elkaar in Marbella. Ciao!